De Alverstede ultrarennen Sjoerd van start gingen in Bolzert. Er binnen 39 deelnemers die 230 kilometer achter elkaar draven. Ze hebben 22 uur de tijd om over de eindstreek te komen. Het idee voor de Meestertocht kwam van Klaas van Heringen en Silvio Teunissen. Eindelijk is het zover, hè? We staan te popelen om te starten natuurlijk. Weet je, we hebben net de opening gehad en de briefing. 40 deelnemers. Heel veel mensen die hun begeleiden, dus we zijn echt dolblij dat we zoveel mensen op de been hebben gekregen. En we hebben er ook zin in om te lopen. Het is nu ook wel tijd dat we vertrekken, hoor. De langste die ik ooit in is 100 kilometer. En dit is volle grutter. Dus daar ben ik nog niet eens op behelpen met 100 kilometer. Dus wat dat betreft, ik vind het heel spannend. Ik ben best wel nerveus. Very well organized event. Thank you very much, guys. De dravers worden mij GPS goed in de gaten houden. Iedereen is zelf verantwoordelijk voor zijn eigen rennen. Wij kunnen met GPS kunnen ze al je volgen. Elke renner heeft een GPS-trekker. Als er een probleem is, zit er een SOS-knop op. Kun je op drukken en dan zie ik gelijk op. 230 kilometer draven, dat is een uitputtingsslag. Je bent net zo sterk als je zwakste schakel, hè? Dus als je misselijk wordt en je gaat overgeven, je krijgt geen eten en drinken meer naar binnen, wordt het een moeilijk verhaal. Want ik ben niet zo atletisch type, maar je kan wel je eten binnenhouden. Je blijft eten en drinken en dan kom je heel eind. De eerste we de Monierwer in Bolzert verwachten.